Verrezen ben ik om nog altijd ben ik bij u. Gij hebt uw hand op mij doen rusten. Wonderbaar is uw wijsheid. Halleluja. Laten wij samen verbonden zijn in deze Paasviering. Vanuit de plaats waar wij ook zo afstandelijk ons bevinden. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van de Heer Jezus Christus en de vrede die Hij ons is komen brengen en de liefde en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Deze morgen zingen wij opnieuw Halleluja. Wij loven God, want Christus is verrezen. Dit is de paasblijde boodschap voor ons allen, ondanks de omstandigheden. Zelfs het kruis heeft geen einde kunnen maken aan de liefde van de Vader voor zijn Zoon. Zelfs de diepste duisternis is er niet ingeslaagd het licht te doven. God heeft zijn Zoon doen opstaan uit de dood, opdat zijn licht zou blijven branden in onze wereld, in onze kerkgemeenschap, in ieder van ons. Hij die aan het kruis gestorven is, leeft en zal ook ons opwekken tot nieuwe leven. Daarom delen wij vandaag 3 nieuwe woorden: schepping, opstanding en vreugde. En we willen bij de aanvang van deze viering ons tot God richten en bidden om ontferming. Heer Jezus, Gij hebt de krachten van de dood gebroken door uw opstanding. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Christus, Gij toont ons de krachten van liefde. Christus, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Heer, Gij wekt ons met u ten leven. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zwakheid in de liefde vergeven en ons laten delen in zijn eeuwige en volle leven. Amen. Eer aan God in den hoge en vrede op aarde aan de mensen die Hij lief heeft. Wij loven u, wij prijzen en aanbidden u. Wij verheerlijken u en zeggen u dank voor uw grote heerlijkheid. Heer God, hemelse koning, God almachtige Vader, Heer enige geboren Zoon Jezus Christus, Heer God, Lam Godse Zoon van de Vader, Gij die wegneemt de zonde der wereld, ontferm u over ons. Gij die wegneemt de zonde der wereld, aanvaard ons gebed. Gij die zit aan de rechterhand van de Vader, ontferm u over ons. Want Gij alleen zijt de Heilige, Gij alleen de Heer, Gij alleen de Allerhoogste, Jezus Christus, met de Heilige Geest, in de heerlijkheid van God de Vader. Amen. Laat ons bidden. God, almachtige Vader, dit is de dag waarop Gij uw Zoon Jezus uit de doden hebt opgewekt. Gij hebt hem gezalfd met de Heilige Geest en verheven boven al wat leeft. Wij vragen u, bevestig ons geloof in de verrezen Heer. Wek ons op uit de zonde en dood, dat wij ons niet vastklampen aan wat voorbij gaat, maar uit te zien naar uw heerlijkheid. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Amen.
We lezen uit de Handelingen der Apostelen. In die tijd nam Petrus het woord en sprak: Gij weet wat hier overal in Judea gebeurd is. Hoe Jezus van Nazareth zijn optreden begon in Galilea na het doopsel dat Johannes predikte. En hoe God hem gezalfd heeft met de Heilige Geest en met de kracht. Hij ging weldoende rond en genas alle die onder de dwingelandij van de duivel stonden. Want God was met hem. En we getuigen van alles wat hij in het land van de Joden en in Jeruzalem gedaan heeft. Hem hebben ze aan het kruis gehouden, geslagen en vermoord. God heeft hem echter op de derde dag doen opstaan en laten verschijnen. Niet aan het hele volk, maar aan de getuigen die door God tevoren waren uitgekozen, aan ons die met hem gegeten en gedronken hebben, nadat hij uit de doden was opgestaan. Hij gaf ons de opdracht aan het volk te prediken en te getuigen dat hij de door God aangestelde rechter is over de levenden en de doden. Van hem leggen alle profeten het getuigenis af, dat iedere die in hem gelooft, door zijn naam vergiffenis van zonde verkrijgt. Woorden van de Heer, wij danken God. Uit de brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van Colosse. Broeders en zusters, als gij dan met Christus ten leven zijt gewekt, zoekt wat boven is, daar waar Christus zetelt aan de rechterhand Gods. Zint op het hemelse en niet op het aardse. Gij zijt immers gestorven en uw leven is nu met Christus verborgen in God. Christus is uw leven en wanneer hij verschijnt, zult ook gij met hem verschijnen in de heerlijkheid. Woorden van de Heer, wij danken God. Heer is waarlijk opgestaan, halleluja. De Heer is waarlijk opgestaan, halleluja. Zoek hem bij de doden in, maar zingt met het hoogste lied. De Heer is waarlijk opgestaan, halleluja. De Heer zal bij u zijn. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Geloof zij Jezus Christus. Op de eerste dag van de week kwam Maria Magdalena vroeg in de morgen. Het was nog donker bij het graf en zag dat de stenen van het graf was weggerold. Zij liep snel naar Simon Petrus en naar de anderen, de door Jezus beminde leerlingen, en zei tot hen: Ze hebben de Heer uit het graf genomen en we weten niet waar ze hem hebben neergelegd. Daarop ging Petrus en de andere leerlingen op weg naar het graf. Ze liepen samen vlug voort, maar die andere leerlingen snelden Petrus vooruit en kwam het eerste bij het graf aan. Vooroverbukkend zag hij de zwachtels liggen, maar hij ging niet naar binnen. Simon Petrus, die hem volgde, kwam ook bij het graf en trad wel binnen. Hij zag dat de zwachtels hier lagen, maar dat de zweetdoek die zijn hoofd had bedekt, niet bij de zwachtels lag, maar ergens afzonderlijk opgerold op een andere plaats. Toen ging ook de andere leerlingen, die het eerste bij het graf was aangekomen, naar binnen. Hij zag en geloofde.
Want ze hadden nog niet begrepen hetgene hier geschreven stond, dat hij namelijk uit de doden moest opstaan. Blijde boodschap, ook voor ons vandaag. Wij danken God. De Heer is waarlijk opgestaan, halleluja. De Heer is waarlijk opgestaan, halleluja. Jezus deed de dood en zingt daarom het hoogste lied. De Heer is waarlijk opgestaan, halleluja. Ja, de Heer is opgestaan. Dat is de boodschap, de paasboodschap. Boodschap van hoop voor ons allen. Maar ik wil vandaag u meedelen de paasboodschap van onze bisschop in deze moeilijke tijd. In zijn paaswens schrijft hij dat ook wij in deze dagen hoop kunnen putten uit het sterven en verrijzen van Christus. Goede vrienden, de voorbije weken waren ongezien. Bruisend leven viel stil in vele continenten. Ook bij ons werden maatregelen genomen om het gevreesde virus onder controle te houden. Gezinnen moesten thuis blijven. Bejaarden mochten plots geen bezoek meer ontvangen. Werken zou digitaal gebeuren en altijd moest een sociaal afstand gerespecteerd worden. Mensen werden bang voor zichzelf en voor anderen. Niemand weet goed waar het ons allemaal toe zal leiden. Met de zorgen groeide ook de solidariteit. Ouders komen op voor hun kinderen. Het is niet simpel voor jonge gezinnen. Ouderen werden meer dan anders gebeld. De creatieve inzet van zorgverleners, van casisters, van leerkrachten en pastores en van zoveel anderen is indrukwekkend. Het hart van de mensen draagt een goedheid en adel in zich, die soms pas zichtbaar wordt als de nood echt hoog wordt. In de mensengeschiedenis zijn er al vaker situaties geweest als deze, welke wij nu meemaken deze dagen bij ons toch. Voorzieningen die vele leden kunnen verhelpen en voorkomen, al worden ze in deze dagen zwaar op de proef gesteld. In bange dagen, maar eigenlijk in voorspoed en in tegenspoed groeide bij de Bijbelse mens het vermoeden dat God hem nooit alleen laat. Men sprak van een verbond tussen de hemel en de aarde. Hij, de schepper van hemel en aarde, zou dit verbond nooit beschamen. De mens van vandaag is minder bezig met deze vraag naar de oorsprong of met God en zijn verbond. In enkele generaties tijd is de hedendaagse mens heel sterk overtuigd geworden van zijn eigen scheppingsvermogen en zijn autonomie. Gelukkig heeft deze autonomie hem ook veel bijgebracht, waarop ogenblikken zoals wij die nu wereldwijd beleven, komen opnieuw de diepere vragen naar voren. De vraag naar de betekenis en de oorsprong van het kwaad en het lijden.
De vraag ook naar een teken dat lijden en dood niet het laatste woord hebben. De Goede Week die christenen dit jaar eigenlijk enkele via de media en in hun hart en dus nauwelijks publiek konden vieren, herinnert ons aan het lijden van de wereld, dat ook in het kruis van Christus, Gods Zoon, wordt samengebracht. Het waren onze pijnen die hij droeg en onze smarten die hij op zich nam, zegt Jesaja. Over de lijdende dienaar. Maar na alle angsten en na de stilte van het graf breekt de vreugde aan. De Vader heeft hem verhoogd en doen zetelen aan zijn rechterhand. De dood heeft niet het laatste woord. Voor wie kan geloven in het mysterie van het verbond en van de schepping, is ook de diepe vreugde mogelijk om het mysterie van de verrijzenis. Ook wij, die bang zijn in deze dagen, kunnen hoop putten uit het sterven en de verrijzen van Christus, verhoogd door de liefde van de Vader. Ook vandaag blijft die liefde de oorsprong van diepe vrede en zelfs vreugde in een mensenhart dat door gebed of meditatie langzaam met de Heer vergroeit en verbonden wordt. Zoals de voorbije 40 dagen tijd, dit jaar is echt quarantaine. Dit jaar in echte quarantaine kan alles wat hier in een mensenleven gebeurt, het hart van een mens, boetseren tot overgave en tot het beleven van hoop en van een grote vreugde doorheen alles. Ik wens jullie met Pasen van harte deze vrede en vreugde toe, want Christus is waarlijk opgestaan. Halleluja. Zijn opstanding is de oorsprong van onze hoop. Mogen ze ook leiden tot bezinning en tot solidariteit in bange dagen. Patrick Martinus, bisschop van Hasselt. Goede mensen, ondanks de afstand, op het paasfeest mogen wij de belofte van ons doopsel hernieuwen en ons verlangen om vanuit God te leven uitspreken. Laten we dan op iedere van de volgende vragen samen vanuit alle hoeken om antwoorden: ja, ik geloof. God onze Vader draagt en leidt ons leven. Hij is de zin van ons bestaan. Gelooft gij in God de Vader? Ja, ik geloof. Jezus was Gods Zoon. Hij bracht de liefde van de Vader bij de mensen. Na zijn dood is hij verrezen. Zijn leven brengt ons dicht bij God. Gelooft gij in Jezus Christus? Ja, ik geloof. God is ook vandaag werkzaam in onze wereld, in de krachten van de Heilige Geest. Deze Geest geeft ons inzicht, kracht en moed. Hij houdt ons allen samen in de gemeenschap die steunt op de boodschap van Jezus. Gelooft gij in de Heilige Geest die leeft in de kerk? Ja, ik geloof. In onze wereld is er oorlog, haat en onrecht, honger en oneenigheid. Als wij ons vanuit ons geloof inzetten, kunnen wij vrede, liefde en hoop brengen, dichtbij en veraf. Gelooft gij in de krachten van het goede? Ja, ik geloof. Mogen God, die het geloof in ons hart heeft laten groeien, ons helpen om het trouw te beleven, zodat wij gelukkig worden en onze wereld eer beter van wordt. Amen. Vandaag hebben we onze doopbelofte hernieuwd. Het is een teken van het herstel
van alles in ons, herstel van de schepping, heel de schepping met de kruisdood en verrezenis of opstanding. Als mensen van hoop die zich herinneren aan hun doopsel, om nu verbonden met Christus verder op weg gaan, dragend van het licht van hoop voor allen, mogen we ons nog biddend tot Christus richten. Jezus is door Gods levensadem uit de dood opgewekt en is onze voorspreker bij zijn Vader. Laten we dan met vertrouwen bidden voor onze wereld, waar zoveel mensen uitzien naar licht en vrede. Voor de volken die getekend worden door geweld en onderdrukking, om genezing en verzoening. Laten we bidden. Bidden u voor ons, Heer. Voor alle christenen, voor allen die in de paastijd werden gedoopt. Voor hen die uit het paasfeest nieuwe krachten putten voor hun leven. Om duurzame vreugde en om de bereidheid deze vreugde met anderen te delen. Laten we bidden. Bidden u voor ons, Heer. Voor mensen die hun levenskrachten kwijt zijn. Voor hen die lijden onder eenzaamheid, afwijzing of depressie. Voor mensen die rouwen om het verlies van een geliefde. Om nieuwe hoop en veerkracht laten we bidden. We bidden u voor ons, Heer. Voor onze parochies en onze federatiegemeenschap. Voor alle intenties van onze mede-parochianen met Pasen. Voor alle overledene mede-parochianen van het voorbije week. En voor Jan Bokke die woensdag begraven wordt vanuit Sint-Elisabethkerk. Dat God al onze overledenen thuis opneemt in het licht van Jezus verrezenis. Laten we bidden. Wij bidden u voor ons, Heer. En voor al onze persoonlijke intenties die wij meedragen in ons hart. Dat God ons nabij mag zijn in zijn liefde. Laten we bidden. Wij bidden u voor ons, Heer. God onze Vader, in deze verrezenis van Jezus, hebt gij ook voor ons nieuwe toekomst geopend. We bidden u, doe ons opstaan uit al wat ons beknelt, opdat wij voluit leven in het licht van Jezus Christus, onze Heer. Amen. Bid dan, zusters en broeders, dat u en wij offer aanvaarden mogen worden door God, de almachtige Vader. Mogen de Heer het offer aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en heel zijn heilige kerk. God, op deze dag van Pasen doen wij het oude zuurdeeg weg en bieden u het zuiver brood van reinigheid en van waarheid. Aanvaard het offer van het paaslam, dat voor ons geslacht is, Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. U danken wij, Heer onze God, omwille van uw heerlijkheid en om met heil en genezing te vinden, zullen wij uw naam verkondigen al onze dagen, maar vooral in deze dag die gij gemaakt hebt, bezingen wij u. Want ons paaslam Christus is voor ons geslacht. Hij die voor ons geworden is, het lam dat wegdraagt de zonde der wereld. Onze dood is hij gestorven. Voorgoed heeft hij de dood ontwapend en gedood. Hij is opgestaan ten leven en alles heeft hij nieuw gemaakt. Vreugde om het paasfeest vervult ons, mensen die op aarde wonen. Vreugde vervult de engelen in de hemel, de machten en de krachten, die u loven, die u dit lied toejuichen zonder einde. Heilig, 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 de Heer, de God der hemelse machten. Voor zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid.
Hosanna in den hogen. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hogen. Waarlijk heilig zijt gij, Heer. Heel de schepping komt van u, naar u gaat alle dankbaarheid. Want door uw Zoon, Jezus Christus, onze Heer, en met de kracht die uitgaat van de Heilige Geest, verwekt gij leven en heiligt gij de wereld. Telkens weer roept gij uw volk bijeen, opdat van oost tot west een zuivere offerande u wordt opgedragen. Daarom zijn we hier voor u verzameld en vieren wij in gemeenschap met heel de kerk de hoge heilige dag, waarop onze Heer Jezus Christus uit de doden is opgestaan. Door hem die zetelt aan uw rechterhand bidden wij, heilige onze gave, die hier voor u zijn neergelegd. Maak zij door uw heilige geest tot lichaam en bloed van Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer, die de viering van deze heilige geheimen aan ons heeft toevertrouwd. Want in de nacht dat hij werd overgeleverd, heeft hij brood genomen en tot u in dankzegging gebeden. Hij heeft het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Na de maaltijd heeft hij ook de beker genomen, in dankzegging tot u gebeden, en hij heeft hem aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijft dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verrezen zijt. Zo gedenken wij, Heer, het lijden en sterven van uw Zoon, die ons verlossing heeft gebracht, het wonder van zijn verrezenis, zijn opgang naar u die in de hemel zijt. In dankzegging bieden wij u aan dit levend en heilige offer, totdat hij wederkomt. Wij bidden, zie naar de offeranden van uw kerk en erken het lam voor ons geslacht voor het offer van onze verzoening. Beziel ons met zijn heilige geest, zodat wij vernieuwd door het lichaam en het bloed van uw Zoon één lichaam worden bevonden en één zijn van geest in Christus. En mogen ons tot volmaaktheid voeren en maken tot een eeuwige gave aan u. Dan zal het heerverdeel dat gij voor u uitverkoren hebt weggelegd, ons ten dele vallen, samen met de heilige maagd en moeder Gods Maria, onze moeder, de oorzaak van alle blijdschap, met de heilige Jozef, haar trouw bruidegom, de zalige apostelen, martelaren, heilige Martinus, de broeder van onze gemeenschap en alle heiligen. Op hun hulp stellen wij ons vertrouwen, want ze zijn onze blijvende voorsprekers bij u. Mogen dit offer van onze verzoening, Heer, meer vrede brengen en geluk onder de mensen. Begeleid uw kerk op weg naar u, bevestig haar in geloof en liefde, samen met uw dienaar en onze paus Franciscus, Monsignor Patrick Hoogmartens, onze bisschop en alle bisschoppen, priesters en diakens, allen die gij tot uw dienst hebt geroepen, geestelijk overleken, waar ook ter wereld in alle onze geloofsgemeenschappen en met heel het volk dat gij het uwe noemt. Verhoor genadig het gebed van deze gemeenschap, van wie gij zoveel dienstbaarheid verwacht. Breng uw kinderen weer bijeen, die in verdeeldheid zijn uiteengegaan. Schenk aan allen, Vader, uw barmachtige
Ook bidden wij voor al onze broeders en zusters die gestorven zijn. Voor allen die ons hebben verlaten en zochten naar uw welbehagen. Filippi, die onlangs begraven werd. Jan Bokke, die woensdag begraven wordt. En zoveel andere overledenen voor wie niemand meer bidt. Laat hen komen in uw rijk, vervulling van de hoop die in ons eigen hart is opgewekt door Christus onze Heer, want door hem deelt gij in overvloed aan iedereen die goede gaven uit. Want door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. In verbondenheid met u allen mogen wij bidden met de woorden die Jezus ons geleerd heeft, tot God zijn en onze Vader. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan de apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Hij die leeft in eeuwigheid. Amen. En de vrede van de vrezen Heer zij altijd met u. Lam Gods dat wegneemt de zonde van de wereld, ontferm u over ons. Lam Gods dat wegneemt de zonde van de wereld, ontferm u over ons. Lam Gods dat wegneemt de zonde van de wereld, geef ons de vrede. Wij zijn blij en dankbaar dat wij aan deze ene tafel van de verrezen Heer mogen aanzitten. Hem erkennen wij dit gebroken brood als het lam ons gegeven, dat wegneemt de zonde van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Het lichaam en het bloed van Christus bewaren ons tot het eeuwige en voor leven. Amen. Het zal je maar gebeuren. Als soldaat op wacht worden gezet bij een vergezelde graf, een belangrijke opdracht. Maar je schrikt zo bij het oog, verblindheid lichter, dat je gevlucht bent voordat je weet wat er gebeurd is. Het zal je maar gebeuren als treurende vrouwen naar het graf gaan om het lichaam te balsemen van de man die je bewonderde. Je zoekt de dode bij de dode, maar hij is er niet. Je had het kunnen weten, zeggen de engelen. Het zal je maar gebeuren dat je hem even later in levende lijven tegenkomt. Je kan je ogen niet geloven. Je ogen horen niet wat ze horen. Maar je mond staat niet stil, vol van het wonder dat hij de dood overwon. Nou ja, kan je zeggen, dat is zo lang geleden gebeurd. Een mooi verhaal, maar verder, wat heb je daar nu aan? Toch kom ik jij
Kom ook jij hem soms tegen, in een woord of een gebaar van een mens. Toch kan ook jij hem bewijzen in jezelf, door eer te zijn voor een ander, als een helpende, een gevende, een meelevende medemens. Mag dit aan jou gebeuren. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons, arme zondaars, en in het uur van onze dood. Amen. Heer onze God, gij leeft in ons midden door Jezus uw Zoon, en vervult ons met grote vreugde. Bewaar uw volk in de vrede, die de verrezene Heer ons heeft toegezegd. En maak ons tot getuigen van zijn blijvende aanwezigheid, hij die met u leeft in eeuwigheid. Amen. Heel raar dat wij Pasen zo mogen vieren dit jaar, maar het blijft altijd een mysterie en bron van nieuw leven voor ons allen. De verrijzenis van Jezus is ook voor ons het begin van nieuw leven. We mogen nu reeds delen in het leven dat sterker is dan de dood. We ontvangen de kracht om te kiezen voor het licht. En laten we de vreugde om dit paasfeest te delen met elkaar en met de mensen die wij zullen ontmoeten. Daartoe wil ik u plechtig zegenen. De Heer zal bij u zijn. Mogen God, onze barmhartige Vader, die op dit paasfeest zijn volken heeft geleid, doorheen duisternis en dood, u schrijden richten op zijn weg en u leiden tot vreugde en vrede. Amen. Mogen hij, die de duisternis uit uw hart verdrijft, u vervullen met het licht van zijn liefde en uw dagen zegenen. Amen. Moogt gij, die door de verrijzenis van uw Zoon leven geeft in overvloed, uw geheel en al vernieuwen en u doen delen in het eeuwige geluk. Amen. En zegen u de barmhartige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. God nu allen in vrede. Halleluja. Halleluja. We danken God. Halleluja. Halleluja. Aan allen zalig Paasfeest.